Rust in vrede, Richard Nieuwenhuizen. Steeds als ik naar het nieuws kijk zie ik het onderwerp. Nu was het raak in Almere met betrekking tot de grensrechten. Pijnlijke feiten met de dood tot gevolg. Wanneer wordt er wat aangedaan? Elke keer is er een vervolg. Richard Nieuwenhuizen, de zoveelste slachtoffer, werd door een snotneus van achter in zijn rug getroffen. Voel mee met de nabestaande slepende pijn. Papa zou terugkomen, zo had het moeten zijn. Alles ging anders dan wie dan ook had gedacht. Opeens was je weg en zonder de 12.000 man. Voetbal was je passie, daarom stond je vaak langs de kant. Gemixte emoties, wat ik voel, hou het niet eens in de hand. Alles wat er is gebeurd is zinloos geweld. Denk aan de familie, ik hoop dat de pijn herstelt. Ik voel met jullie mee, mijn gevoel raakt bekneld. Handgeschreven brief gemaakt langs het voetbalveld.